Ja. Jeff, ik ga je één ding eerlijk zeggen. Mijn spitstilo is niet oké, maar fuck die shit. Ik ga niet eens op de beat mee. Maar zeg me één ding. Is jouw leven uitgegaan, gepakt zoals jij wou? Toen je in de jaren 12 was, zag ik mijn leven heel anders voor me. Maar is het leven hetzelfde als jij wou? Nee, maak er wel wat je van me kan maken, man. Maar fuck die shit, man. Pijn en verdriet van binnen elke dag kapot. Moeite met opstaan, omdat ik weet dat de hele dag weer niks zal bereiken. Baan niet langer vast kunnen houden dan 3 maanden door middel van stoornissen of disqualificaties. Of motherfucking ruzie met je chef, bazen. Daarom zit ik altijd te pauzen, omdat ik alles wil verdrukken, verstoppen en verpletteren in mijn lichaam. In mijn hoofd opsparen totdat op een dag knak zeg een para wordt. Ik heb spijt van de dingen die ik heb gedaan. Maar toch, overal waar ik zou gaan en staan, word ik herinnerd aan die dingen. En rijden zonder rijbewijs, scoopie, pikken dit, dat. Je weet niks. Je hebt meer meegemaakt dan mij, maar aan mij vreet het meer. Er gaat geen dag voorbij door ik denk, waarom eindigt het niet allemaal? Door ik nooit meer wakker word, 's morgens in mijn bed. Ik heb een familie die te veel om me geeft. Maar het enige wat ik ze ooit heb gedaan, is zeggen dankjewel en ik hou van jou. Ik koop nooit cadeautjes voor niemands verjaardag. Mijn moeders verjaardag komt eraan, ik heb geen cadeau, niks. Ik space hem. Kijk in mijn ogen, je ziet niet alleen boosheid, maar je ziet ook verdriet, pijn en ellende in mijn ogen. Het moment dat ik hierover durf te praten, vooral naar jou. Ik doe het op deze manier, vooral voor jou. Als klein jongen werd er altijd tegen mij gezegd dat ik niks zou bereiken. En dan ben ik het met ze eens, kijken waar ik ben. Ik heb wel mijn eigen ossel, maar geen shit op mijn naam staan. Geen euro. Ik heb liever miljoenen euro's op de bank dan fucking veel spullen in mijn huis. Ik rook die ghetto, ben elke dag skeer. Sta op in de trek van nicotine. Maar ja, mijn leven is net een veer. Soms gaat het goed, maar dan word ik teruggebounced naar beneden. Waar ik de rest van mijn leven zal leven. Ooit op een dag zal ik op de top scoren. Waar ik zal horen. Ik own die shit helemaal kapot. Yeah. Ik ga het stukje Engels proberen. Fuck it. You know what it is. I was a little boy, never fucked up with a toy. Toy cars, everything on my list. I was 12 years old, thought I was pissed. Fuck that shit, trying to kill myself twice, 3 times, even 4 times. Just for the fucking fun of it, because I felt useless. Like a bastard thrown in the wind, thrown in the deep to survive his own shit. Man, I feel like I'm in a pit, deep down, I just wanna die every day. There's not one day I think about suicide. Not one fucking minute I do that shit. But guess what? No matter how much shit you throw at me, I grab my shit and come back up. Oh yeah, you know, shit's fucked up, but you have to get your life back on track to move on to the next bitches. Fuck that shit. I don't even need this beat. So I'm gonna end with this shit. I gonna see out later, man. I'm still down in the pit. If you reach the top before me, think about your old man down in the pit.